Het is manje, het zie je maat. De dag dat de ING klankgegevens aanbiedt om bedrouwen. Je schrijft je niet de wetten voor. Het is ook de dag dat Cambuur haar visitekaartje aanjoen had in Amsterdam. En Joert geven we de tuin weer in. Doe ik alles weer hoor, dan krijg ik aan het wagenlijst gezien zeker. Ik vind het prima. Mooi. Joen en welkom bij Bient. Na je weekend dan ben de gemeenteraadsverkiezings. En Bient shot deze week maar Rieks Ozinga. Hij is bestuurskundige en docent onder de Torbekke Academie. Alvast vooruit en bejocht het een peer naar skierige zaken. Niet op één of oren wiezen, maar deze lokale verkiezings te krijgen. Ik zou denk ik zelf niet durven, maar die jongen heeft echt ballen wat dat betreft. Wat een hele mooie voetbalmidje worden hier eindigen in een deceptie, een nachtmerrie. Zo'n 100 Cambuur supporters ben juist een midje net talenten bij de wedstrijd in Ajax, omdat er jeder op een midje al opstootjes wieren in het centrum van Amsterdam. Van een dicht stadion rint het de op een naai uit de hoorn. De Louter supporters willen bekoegelen mij van alles en nog wat. Van vuurwerk onto mij biljetbal. Aan tafel, voorzitter van Cambuur Ipe Smit, supporter Bert de Boer, die het vol in Amsterdam wie, maar geen bal sjoen het, en de voorzitter van de supportersvereniging Kern van Cambuur, Kees Elzinga. Heren, alle drie welkom. Ik me daar uit aanzetten, Bert. Daar wiest er, maar daar is eigenlijk helemaal niks van de wedstrijd jongen. Nee, helemaal niks. Geen gasveld, geen ballen, niks. We kwamen er net in. Voor een dicht stek. Het stek Ja. en het stek bleun ik dicht. Ja, het bleun ik dicht. Alle loop ik weer in, het bleut dicht. Ja. En Kees, jou wien in Boeteloon. En jou jeden, want je hier wel de bedoeling toch om naar het stadion te gaan. Ja. Maar jou jeden op de radio al van de ongeregeldheden. Ik zat in Newcastle. Ik zou naar de wedstrijd Newcastle-Everton, maar die was uitgesteld in verband met cup finals, kwarten, finales geloof ik. En, Ik dacht echt vanwege supporters. nee, dat is daar allemaal keurig geregeld. Alhoewel daar 50.000 man in het stadion gaan, dus dat is even iets anders dan bij ons. Maar ja, ik was om 3:30 land. Ik had keurig de trein van 3 minuten over 4. Dus ik had keurig op tijd wezen kunnen. Maar ja, onderwijl al contact met de vicevoorzitter Maarten van Tuinen. En wat supporters. De multimedia is gewillig wat dat betreft. En toen besloten dat het geen zin. Want ik kom niet eens het station uit daar. Nee, nou, achteraf een hele verstandige keuze. Voorzitter Ipe Smit. Ja, jou wien wol in Amsterdam, hebben we de wedstrijd Action. Alleen nog, wat nou zo spietig is, we hebben het net over het knappe resultaat van Cambuur, de 1-1 in Ajax, maar we hebben het over de rel. Nou, we kunnen het ook wel even over het resultaat hebben straks. Dat is liever, hè? Ja, dat heb ik liever, ja. Maar het gaat zo goed met de club, hè? Ja. En positief in de publiciteit en dan nou weer dit. Ja, nou weer dit. Of niet nou weer dit. Het is ook een hele tijd dat het hartstikke goed gaat met de club in alle opzichten. En ook in dit opzicht. En dan is dit heel erg jammer. Ja, even Bert, want even waarom naar Juster. Want die verhaal, dat is eigenlijk het verhaal van zo'n 800 Cambuur supporters. Juster de stapst snel te morgen om 10 uur op het trein, station Ljouwert. Ja. Om een hele gezellige dag te hebben. Ja, het was hartstikke mooi waar. Even een mooie dag in Amsterdam. En dat eindigt dan zo. In het centrum ben je al hartstikke gezellig en leuk. Daar ben ik naar mij geen rel geweest en wel wat provocerende Ajax-supporters. Maar ja, die kwam in heel Amsterdam wel zien. Ik ben een slagje door de Kalverstraat geweest. Daar kwam ik ziek zien. Maar er had geen confrontatie geweest, jij er in de stad, in het centrum? Nee, er is net vochten naar mij weten net. De ME die stierde keurig tussen. En die wisten dat wij dat plein uitkozen niet en die gingen alles keurig van. En ja, toen hebben ze de metro indirigeerd. Ja, want je moest op een gegeven moment bij de metro naar het stadion. En Ja. wanneer slacht het dan om? Op het moment dat wij daar uit die metro stappen, bij het verkeerde station. Terwijl Het 200, station te betiert. ja, terwijl 200 meter verderop leidt zo'n slurf hoe de wegen heen en hoe de sletsjes. Dan komt zij in het uitvak uit. En die slurf die broekten ze net. Wij moesten hoe de gewone wei. En toen En kwam dat hier nog net zo'n probleem was. Nee. Behalve als er het supportershome van het Ajax supporters is. gewoon van Ajax zit on diezelfde wei. En ja, daar werden we bekogeld. Mooi. Maar ja, voor alles en nog wat. Ik heb zelf een stien zien mijn scheenbeen omkringen. En dat ging verschrikkelijk mal. En we zorgen nou ook Bielen. We zorgen nou Bielen met de politie. Ja. Er wie dus wel behoorlijk wat politie inzet. Ja, maar kennelijk net genoeg.
Nee, en ze smieten met baksteen. Ja, en mooi. baksteen, misschien wat er uit de loft in de vlingen. Het ging mal. En er ging gewoon bam bij en alles. En ik heb jongens voorbij komen, jongen, die zitten onder het bloed. En en er is ik een die is mij, die heeft geopereerd. Die het waarschijnlijk maar de eigen of dat hij waarschijnlijk tijdelijk of blind is. Dus die had echt een beste klap aan. Want je kon eigenlijk echt geen kant op. Want Nee. aan de ene kant wie de Ajax supporters en aan de andere kant wie de ME. Ja, en daarachter ziet ik alweer Ajax supporters. Die kwamen achter ons om. Ja. En ze Vanuit gooiden dus een eigenlijk metrostation. die steen gooiden ze oer de ME heen. Dat is Ja, eigenlijk correct. dat maakt er niks uit. Dat gooien ze zo die linie heen. Ja. Ja, Ipe, dit bad dan al je boet het stadion. Jou zitten in de bestuurskamer, kan ik me zo vaststellen. Mijn collega Gerard van der Belt en de bestuursleden van Ajax. Je krijg je wel wat van mooi in mijn Ja, op een bepaald moment belt Sarah met Gerald. En, Sarah is? Sarah Tromp is de veiligheidsmanager. Die zat daar natuurlijk, die was daar nou bij betrokken of die zat daar vlakbij. En op een bepaald moment kwam ook een directeur van de Ajax, de heer Slop, kwam nogal gestrest de bestuurskamer in. En die zocht direct Gerald op. En toen bleek wel dat er wat aan de hand was. En we kregen dat natuurlijk wel mee, want dat uitvak bleef angstvallig leeg. Ja, maar waar neemt uiteindelijk het besluit om die Cambuur supporters net naar binnen te laten? Nou, Gerald, ik weet dat Gerald erop aan heeft gedrongen om juist de Cambuur supporters wel veiligheid te bieden. En dat is het toch het beste om in het vak in te gaan. En de politie woedt het nevens mij, hè? En dat volgens mij is dat ook op die manier in eerste instantie zo besloten. Maar toen is Ajax ook weer, denk ik, in overleg met de politie en de burgemeester van Amsterdam om het alsnog niet te doen in ieder geval. Dat is toch een onbegrijpelijke actie eigenlijk, maar ze ziet net als rotten in de val. Nou ja, op dat moment kunnen wij dat natuurlijk ook niet helemaal inschatten. Dus we moeten het ook doen met de informatie die daar is. Overigens konden wij ook geen kant uit, want het stadion werd voor iedereen hermetisch afgesloten. Maar zover ik het nu kan inzien en wat wij nu weten, ook aan de hand van vandaag, is dat een onbegrijpelijke actie. Ja, ik wil even naar Elzinga. Kees Elzinga, vastzitter van de kern van Cambuur Supportersclub. Doet ik jedde van de geen 600 Cambuur supporters gaan op eigen mannenboert die gaan naar Amsterdam daar. Toen dacht ik, nou, die dwarren, Ajax, hing je datzelfde gevoel eigenlijk een beetje? Nou, in eerste instantie waren wij hartstikke blij hiermee. Want ik denk dat het zie het als een cadeau, als een soort beloning van jongens, wij hebben ons dit seizoen keurig gedragen. We hebben elke keer uitverkocht huis. Er zitten 10.000 man. Ik denk een beloning, dat snap ik. We hebben de beste 12e man. Maar toch, ik wat jij zegt, jongens, we kennen alleen een beetje de historie met Cambuur. Nou, Ajax is een grote club. Er is een stukje historie natuurlijk. En aan de andere kant is, je moet het ook een kans geven. Alleen, ja, is het verstandig geweest om dat bij Ajax te doen? Misschien hadden ze een andere wedstrijd uit moeten zoeken van laat daar eens een keer dat vrij vervoer op los. Ja, want burgemeester Kronen, die zei van een beetje ekbuis op radio, waar er 2 vechten, hebben we 2 schuld. Ja, ik denk dat er eerst dat men eerst de zaken maar eens goed moet onderzoeken. Hè? Want iedereen roept nog maar en net wat Ipe zei van er moet heel snel een diepgaand onderzoek hier komen van wat is er nou precies gebeurd, waar ben we begonnen en zolang dat er niet is, dan zit iedereen zijn eigen verhaal te maken en dan komen er speculaties en ik denk dat dat niet goed is. Nee, toch ik snap je als jou zei van we moeten het zien als een belening, hè, dat we echt helemaal van ons goede gedrag. Ja. Aan de andere kant snap ik net waarom deze wedstrijd net inschaald is als een risicowedstrijd. Het wie zelfs als een A, hè, schaal A, en dat is een leeg risico. Ja. Een week van tevoren nog wel opschaalt naar B, maar waarom geen combi-regeling? Nou, dat is een besluit, hè, dat wordt door de lokale driehoek genomen. Politie, burgemeester en de club Ajax. En de club Ajax. Nou, op zich, laten we eerlijk zijn, eigenlijk zou het ook zo moeten kunnen. Overal. Hè, maar blijkbaar kan het dus niet. En dit is weer een voorbeeld ervan dat het, waar de oorzaak het meest ligt, dan, dat moet dan inderdaad onderzoeken. Maar dit is toch weer een tik voor het vrij vervoer, hoe we het ook wenden of keren. Maar zitten er ook mijn jongens bij mijn stadionverbod, bij die hele grote groep? Ja, we hebben dat wel begrepen. Maar een stadionverbod, iemand die een stadionverbod heeft, komt het stadion niet in. Of het nou thuis is of uit, die mag natuurlijk overal heen en weer reizen. Ja, dat snap ik. Maar nou is het er misschien mooi verzwargen dat het uiteindelijk uitroen op grote rellen. Kun je hem die jongens nog wel ompakken? Nou, we hebben ze grotendeels zijn die wel in beeld.
Die zijn ook, ze zijn met de groep die vanuit het centrum naar het stadion is gedirigeerd, zoals het netjes is uitgedrukt, zijn die ook meegekomen. En dat is misschien ook wel een van de beslissingen geweest waarom de hele groep er niet in kwam. Maar iemand die een stadionverbod heeft, ja, die heeft het ook niet voor niks. En het is helaas, maken zulke mensen het nog gewild of ongewild onderdeel van zulke acties uit. Ja, want ik denk wel dat het nou de laatste keer was, hè, toch? 5-4 naar een uitwedstrijd. Ja, Wat denk je zo? dat denk ik, ja. Maar ja, ik snap het net dat Ajax het net van elkaar herkent. Want als zij Europa League of Champions League spelen en er komen duizenden Celtic supporters, die kunnen ze wel in gereel houden. En Cambuur voor het eerst promoveert. En die komt met 800 man op eigen gelegenheid. En dat kennen ze net aan. Dus het gewoon zet heel finale verkeerd inschat. Ja. Ze de ernste net van jongen. En nog een supporterscoördinator, wie er ook mooi, die wat ook Ja. oerrieden toch een ME, politie te hinder. Ja, dat is het gang verschrikkelijk raar. Ja. Wat zijn nou de consequenties, denk je, Jo? Nou ja, wat ik al zei, we moeten het onderzoek eerst afwachten. Maar Dit weer de laatste keer, vrij wat we hier vervier? met z'n vieren al bedenken is dat vrij vervoer, dat zal eerst wel even in de koelkast gaan. Ik hoop niet in de ijskast, maar dat zal eerst wel even in de koelkast gaan. En dan... Ja. En wanneer moet dat dan kleerwijzen, Smit? Het onderzoek, denk je? Nou, daar wordt vanuit Cambuurzijde, en er is vandaag druk overleg over geweest, aangedrongen om dat zo spoedig mogelijk te doen. Maar ook hier laat de afdeling Amsterdam zeggen eigenlijk, nou, daar hebben we voorlopig geen tijd voor, want we richten ons op die atoomtop. Dus 14 dagen komt eerst. Ja, dus Joggen er wat grimmig bij. Dit is een leuk sfeertje. Nou, ik vind dat onbegrijpelijk, moet ik eerlijk zeggen. Ik vind er onbegrijpelijke beslissingen genomen. Het feit waarom die beslissing moet genomen, dat is een apart vraagstuk, vind ik op zich. Want waar twee kijvers, twee schuld. Maar ik heb wel het idee dat hier fout op fout is gemaakt. En dan ook nog door een club en een stad waarvan je verwacht dat ze de klappen van de zweep kennen. Ja, Jo neemt het gewoon Ajax. Ajax het krijgt de schuld. Nou, Ajax heeft niet schuld. Uiteindelijk heeft Ajax of een ME geen schuld. Er kunnen misschien verkeerde beslissingen genomen zijn, maar dat moeten we dan afwachten. Uiteindelijk zijn we hier als maatschappij met mensen bij elkaar en dan hebben we daar ook een eigen verantwoordelijkheid in. Ja, nog eentje naar bed. Ja, Tak en Freed, leven we toch nog even over het sportieve ha, hè? Want dat wil Ipes graag. Freed, ja, het is all or nothing. Ja. Je kan een hele geweldige slag slaan. Daar ben je er sowieso weer bij? Ja, ik ben er sowieso bij. Ja, die laatste zomerwedstrijden, dat ben na competitiewedstrijden op zich. Maar ik nog mijn oorgevoel, zit er mijn oorgevoel naar wat er gebeurd is? Of eigenlijk maakt het helemaal niks uit? Nee, dat maakt het niks uit. Nee, gewoon de laatste zomerwedstrijden moeten ze volle mogelijk punten gepakt worden. Want de competitie leidt er zo raar bij. Ja. En dan willen ze nog play-offs om Europees voetbaltje in DKV, hè? Mag ik dat zeggen? Ja, dat soort moord werden. Ja. Ja, heren, tiergetank van je verhaal en je komst naar de studio. Wat een soort mensen misschien net weten, is dat het net eens dreig is om een politieke partij op te jochten. Fjouwer Relien, die een paar studenten dat inljouwt. En het scheelde maar een hier of ze hier een zit kregen in de gemeente Rieën. Student 058 regelen zelfs jongeres Anneke Dauma als listtrouwer en had misschien een jelly bestien. Maar net verneerd. Zocht nou het deal in van de Rieën over de gemeentepolitiek vanwege de verkiezings Nijwiekenwaasje. Maar wat ik zo leuk aan die club vond destijds is dat ze ook wel hebben laten zien dat je met een slimme marketingstrategie en met een hele berg enthousiasme, dat de lokale democratie dus ook ontzettend leuk kan zijn. Je merkt ook wel in de stad Leeuwarden, het ligt niet alleen aan hun hoor, maar sinds zij ook echt meegedaan hebben dat het onderwerp van Leeuwarden als studiestad eigenlijk ook veel meer een centraal onderwerp inneemt. Timothy Knossen, wie een van de oprichters en voorzitter van de studentenpartij. Liesbeth de Boer maakt verbindt een afspraak met hem. Hij krijgt zijn bachelor bestuurskunde hellen en studeert nu in Grace van zijn master filosofie. Het idee om een partij voor al jouw studenten op te richten ontstier met een troebele holle in de kroeg, maar daarna wie het knoerd hut en gedisciplineerd werken. Dus het idee was van ja, studenten die worden in Leeuwarden niet gezien als een aanwinst. En we hadden het gevoel dat studenten, ja, die zijn er wel, maar die zijn vooral vervelend. Ja.
En ons punt was, die studenten hebben ook heel veel te bieden voor de stad. Ja, hier heb ik wat dingen van in de krant. Leeuwardenkrant, Huis-en-Huiskrant. En natuurlijk ons beruchte campagnemateriaal. Onze verkiezingsposter. En het verhaal daarachter was dat wij dachten van wij zijn een hele jonge nieuwe partij. We komen voor de studenten op en dat is waarschijnlijk onze kracht, maar ook onze zwakte. Ja. Maar laten we daar gewoon echt onze kracht voor maken en ons heel studenticoos ook profileren. En we moesten ook wel, omdat we het nog maar net hadden opgericht en niemand kende ons nog. En toen dachten we, wat is dé manier om aandacht te krijgen? Toen dachten we, als je echt lef hebt, dan ga je gewoon op deze manier in de raadzaal zitten. En dat past ook heel goed bij onze slogan, niets meer, niets minder. Dus we stonden in de Telegraaf, het Parool, NRC, we kwamen op de NOS, 3FM, Radio 1. We stonden zelfs op Amerikaanse blogs. Maar overal stond ook bij van, waar staat die partij voor? Wat wil die partij? Ja. En ik denk dat we dat met een ander middel niet in zo'n korte tijd hadden kunnen bereiken. Dit zijn de gemeentegrenzen van Leeuwarden. Dus voor de herindeling. Dat waren echt bier- en de studentenassociatie in het logo. Wij probeerden echt in al onze dingen dus dat studenticoos imago te laten terugkomen. En een van de dingen was dus ook dat de contributie was een biertje per maand. Dus door deze campagne denk ik, ik heb het net uitgelegd, hebben we minder kans gemaakt op echt een zetel. Doordat we ons veel van onze energie en aandacht besteden aan de media. Tegelijkertijd werden daardoor de gevestigde partijen heel erg zenuwachtig. En die hebben eigenlijk tijdens die campagne steeds meer van onze standpunten overgenomen. En dat vonden wij toen heel frustrerend. Want wij dachten, dit zijn onze kernpunten en jullie die nemen dat nou gewoon over. Ja. Maar wat heeft er uiteindelijk voor gezorgd? Dat in de collegeonderhandelingen die punten natuurlijk ook op tafel lagen. En ik denk dat vrijwel al onze punten van toen in de campagne, die hebben een plek gekregen in het verkiezingsprogramma van de coalitiepartijen. En ik denk dat er in die 4 jaar veel meer voor studenten is gedaan dan in die 4 jaar daarvoor. Ja. En ik geloof graag dat wij daar een bijdrage aan hebben gegeven door die campagne. Heeft hij hier nog last van gehad eigenlijk, van de campagne, omdat hij er zo op staat? Nee, ik denk dat iedereen die Michel persoonlijk kent en ook later met hem samengewerkt hebben, daar gewoon echt heel veel respect voor hebben. Want geef eerlijk toe, je hebt er wel echt lef voor nodig. Zeker, ja. Ik weet niet of jij het zou durven. Dat weet ik ook niet. Ik zou het denk ik zelf niet durven, maar die jongen heeft echt ballen wat dat betreft. Ja. Ja, leuk item. Laat wat mij betreft precies zien wat ik eerder bedoelde. Plezier met elkaar, ook laten zien dat het leuk is, dat het belangrijk is. En vooral ook die stap zetten om het zelf te doen. En dan inderdaad laten zien dat je daar ook best ver mee kan komen. Ja. En er zijn gelukkig meer voorbeelden van. Maar dat laat wat mij betreft zien dat als je echt een onderwerp op de agenda wil krijgen, bijvoorbeeld het belang van studenten, dat het dus altijd zin heeft om mee te doen. Het is heerlijk waar om lekker in de tuin onder het werk te wezen. In de bientuin in Donkerbroek op het hien van groentekweker Aad Oostenbrug is er genoeg te doen. Saceel verslagjouwer Miranda Werkman de knotwiel gesnoeien. Dat willen we zien. De toeken kan dan letter weer broekt worden voor biennenstokken. Aad leert Miranda ook nog periode van de Lietsere wielgetakjes. Die helpen het in de hollen. En tuinbien, die ben lekker voorbij de borrel. Dat is toch machtig mooi loert, hè? Prachtig, hè, meid? Ja. Het is een hele prachtige mooie dag, hoor. Je kan er wel bezitten hier haast. Ik dacht even lekker zitten. Ja. Burreltje erbij. Windje erbij. Maar ze hebben nog maar eerst maar even waar. Die kunnen wel even wat biennenstokken zaaien. Zie je, deze takken die kennen er al in nog uit. Hier een bientje maken. Ja. Dus de beste er even aan worst. En wat doen we hier dan mooi? Nou, deze die snoeien we aan keel en dan broeken we ze als biennenstokken. Van mij dit. Ik ken een stokbiennen bij. Ja, gas Miranda. Ken het net elektrisch? Ja hoor. Maar je hoort net. Nou, hier haast Miranda, hè? Ja. Ja, blender. Oh, maar zo zin. Zie, dan mag nog even een stukje pril. Je moet de skiel even loskouden en dan is het dus haast naast aspirinatie in de mond. Bitter. Wat doen we nog meer? Nou, we kunnen wel even wat tuinbienen in potjes doen.
Ik denk even een windje. Ja, dat is straks heen. God, best wel ongeduldig. Die wind die komt wel. Oh, het is mooi waar, dan mag ik graag in de tuin zitten. Nou, hut even de tuinbien erin dan. Tuinbien erin. De tuinbien. Aha. Die doen we even in die potjes. En die zetten we in de kas. En dan komen ze maar een paar weken op en dan kunnen ze dan in boeten. Tuinbien kennen we over het geld, hè? Ja. Dus die kweken we even voor. Dus vullen we... Dit is een oud-Fries ras, A3. A3. Ja, er zit een mooi zwart eetje op, een heel mooi bientje om te zien. Nou, die ben ik heel lekker. Dat zie ik die aan wel in preuwen liggen. Ik heb wel leuke dingen van mij. Potgroenten, maar ik een goed, hoe nee denken van je keerpje. Toen kerst ik voor €1 een poeder vol krijgen. Ja, dat doe ik altijd. Even een uitziekje, wat voor spul keerpje eigenlijk. Dat is met eten niks aan, dit is eigenlijk eten van de plant. Ja? Maar er zijn potgroenten, daar wordt van alles doorheen gedraaid. Denk eens even na, wat keerpje we nou precies? Heel verstandig om dat eens uit te zien. We doen een potje vol. Ja? Drukken we even aan, net stier aandrukken, dat het bientje erin smoort, maar een beetje luchtig houden. Nou, dan drukken we erin en in. Even met de vinger erin. Ja? Een beetje motor doen en die zit erin. Oké. En als je dit thuis dwam willen, dan moet je ze binnen zetten? Ja, we zetten ze ook nog even gewoon binnen in de kas. Ontkiemen ze. Tja. Nou, wel een kwartje. Kimmel net? Ja, ik heb wel. Ja. We zetten ze gewoon in de kas even. Kunnen ze mooi ontkiemen. En als het aan wat warmer is, zetten we ze boeten. En dan houden we de eerste groei al te pakken. En had je nou thuis geen kas, hè? Ik heb ze gewoon in het kistje zetten. Die doen ze nog in het kratje en dan soest er een stukje plastic gewoon in het waken. Gewoon in het hak? Gewoon in het hak, als ze maar jacht stenen. Nou, doe kerst met tuinbien, kerst een hele product aan. Het is eigenlijk een vergeten groente. Kan ze in de winkel al haast net meer krijgen. Maar doe kan ze sieren, doe kan ze rauw eten, die hele jong, dat is heerlijk eten. En als ze even sierst, kerst een bonenschotel voor mij, ja, wat net, een heerlijke griende. En als snackje kan ze de borrelnootjes voor mij. Oeh, lekker. Van bij het windje aan. Van bij het windje aan, ja. Dat ik hem wel wat. Is er nog een bakje van me? Nou. Nou, een gaasje erover voor de zekerheid. Het is sneu voor de familie Moes. Maar wat moet ik ook niet zelf denken? Daarom, hè? Iedereen wat. Behalve de moezen. Dit is het rekje van de kapucijners en de peultjes maar dit worden. Er moet even een betongaasje aan. En dan kan dat spul er aan mooi aanklemmen. Hoe heet wordt dat? Ah, dat kan wel 12 meter worden. Ja. Dus met alle ruimte wordt aan te groeien. Ja. Wat denk je hier zo wat? Hartstikke smarige knippels in die overal. Ja. Ik heb thuis ook even een gong west. Maar ze moet nooit wassen, hè? Dat is... Nooit wassen? Nee. En dan krijg je dus haast een heel groot werk meer in. Dat is toch ik zo? Ja, zeker. Hartstikke mooi. Nou, volgende. Volgende. Miranda, Ja. die zo'n even aan mij, zie Ah, ik is van de week zelf nog wel even dwang. Ik eerst even lekker zitten, jong. Ja, dat is zo. Roomservice. Oh, het is fantastisch. Nou, maar even... Wat is het nou even lekkers? Nou, een glaasje wijn. Ja? Rest om surf steeds. En, Biologisch, denk ik? Ja, dat is biologisch. Ja. Alsjeblieft. Nou, dit ben tuinbien. De rustere tuinbien. En dat ben... Dit keer met tuinbien dwang. Dit keer met tuinbien dwang. Dat zijn pro mogelijkheden. Nou, meestal niet zoals met mij, hè. Als dit ervan maakt, is dat mij iedereen wel. Fantastisch. Nou, proost. Op een mooie meid dit. En een product erin. Dat ben ik wel heel hard. Krijg nog hier van niet. Heerlijk. Liek het wel oranje. Ja, sure. Ik krijg wel een beetje pinohollen trouwens. Nou, daar heel rekening mee houden. Daar haak ik wat voor. Dus je doet eerst het verhaal nog. Even op kouwen en de pinholen zouden we voor.
En daar zitten ze dan. Ons Xavier, morgen in Bien zullen wij het haar over het invullen van de belastingpapieren. Want we zitten er alle jaar mooi. En bij u krijg je tips. Waar weet ontan hoe dan ook nog een hele gezellige jongen. Dag.